ik ben Mick van YouTube. Je hebt een fles wijn op. Hij heeft fucking veel. Ja, cheater. Het is gewoon gefixt. Overgevers. Welkom bij weer een nieuwe video. En vandaag doen wij een random eetwedstrijd. Ik bedoel, een random drinkwedstrijd. Want anderen doen de bankzitters al. Om dit te vieren, weten we het eerste drankje wel van elkaar. Elke ronde wordt het een stapje erger. Dus blijf vooral kijken. Cheers. Nu kunnen we het wel extra goed gaan vieren, dus op naar ronde 2. Zo, lekker veel. Ik zet dit hier neer voor jou en dan die andere ook. Ja, dat is hem. Nou oké, ronde 2 gaan we. Wat is dit? Ja. Maat, wat is dit voor een combo? Random is het, hè? Nee. Wat heb je hierin gedaan? Nee. Alsjeblieft niet. Ga me niet zeggen dat dit is, want ik denk dat het Hoezo? Is. Hoezo? Wat is het dan? Is dit karnemelk? Nee. Neem een slok. Het is karnemelk. Ik haat karnemelk. Je moet het eerst opdrinken, dan laat ik het zien. Het is karnemelk. Je moet het sowieso opdrinken, want anders dan verlies je al nu al. Je moet het opdrinken, want anders dan verlies je. Ik geef jou dit en dan kom jij met dit aan. Karnemelk en wijn. Ik dacht dat tweede ronde gewoon bestond uit twee drankjes. Gekste, ayo kerel. Je bent gewoon zo gestrest dat je dat nu... Ja, ik wil waarom het niet. Wil je dit vervullen met scheet? Het is trouwens nog niet op, dat je dat even weet. En ik heb nog iets heel lekkers. Nou. Luister limmer urgenjum. Dit is schapenmelk. Geef je schapenmelk? Nee. Huh? Urim ingen. Je krijgt zo'n zielig theeglaasje met bier. Schiet eens op. Sorry. Hoe lekker is dat? Oh, ik had echt eerst dit moeten drinken, man. Dit is echt super Hoe bitter. Hoe lekker is dat? Wat denk je dat het is? Ja, ik denk een klok of zo. Oh nee joh, 10% gulpener. Daarom is het zo bitter. Ik dacht het kan alleen maar zo bitter zijn omdat ik net iets heel zoets heb gehad. Maar dat is dus helemaal niet zo. Nee. Aangekomen bij ronde 3. Ja, wat is dat nou hè? Ruik naar basilicum. Oh, ik snap wat je bedoelt. En dit? Ah, tomatensap. Hoe moet mijn maag dit handelen? Ja, dat weet ik niet. Dat is niet mijn probleem. Heb je me ja, nou maat. Fucking basilicum sap gegeven? Neem eerst maar een slok. Je houdt daar ook echt niet van, hè? Wat is dit? Weet je niet wat het is? Nee, maar geen rode wijn. Nee, weet je oprecht niet wat het is? Nee. Rode wijn. Echt? Ja. Is het heel erg? Oh, puur tomatensap drink. Ja. Dat is het hele doel van tomatensap. Ik heb je daarentegen hele lekkere dingen gegeven. Ik ben altijd zo aardig. Ik niet. Ik ben altijd veel te aardig. Het smaakt echt alsof je bubbelisjes met stukjes drinkt. Het is echt de meest zoete troep ooit. Als je niet opkrijgt, moet je alles wat ik nog heb, moet je opdrinken. Het is een liter en dit is maar één glaasje. Dus bereid je voor. Hey. Dit moet je echt niet atten, man. Hoezo niet? Nee, dit moet je echt atten, man. Mijn lichaam voelt raar, man. Ja, maat. We hebben onze eigen merch. Kunnen we door? Ik zit even na te denken over dat jij nog waarschijnlijk allemaal alcohol hebt. Ronde 4. Heb je niet... Nou, bro! Ik denk dat ik het veel moeilijker ga hebben. Oh, wat is dit? Dit is wel bier. Er zit iets van Liefmans of zo. Ik denk dat ik voor hem heel chill heb gemaakt. Geef me een cumshot met fucking bloed. Maar jij hebt maar één glas alcohol. Dit is gewoon weer 3 glazen alcohol. Ja. Is dit weer die 10%? Wat is dat dan? En dit is sowieso weer die 10%. Het zal toch niet, jongens? Oh. Ik zie al wie het heel moeilijk heeft. Die laatste ronde... Dat gaat kut worden. Ga jij helemaal niet halen. Nee, ik weet het. En ik ook niet. Want we hebben veel te veel drinken. Ja, echt. Dat ga ik sowieso niet fixen. Hij heeft nog één. Want als het alleen maar alcohol is, dan ga ik dat sowieso niet fixen. Want ik ga mezelf niet in coma ruiken. Snel, drinken. Best wel lekker. Mijn buik zit niet zo vol, maar ik voel gewoon dat alles helemaal... Mijn buik zit echt fucking vol. Ik moet niet zo aanstellen, man. jij gaat dit fixen op die 10%, man. Dat je nu nog een 12% hebt, toch, erbij? Zie ik kanon nog aan de zijkant. Nee, kanon is niet 12%. Je wilt nu geen kanon drinken. Maar denk je dat ik het 10%je wil drinken? Nou, nee, want je hebt ook nog een hele fles wijn. Ik wil niet dat je dit fixt. Nee. Dus ik ga het gewoon zo kut mogelijk voor je maken. Wat vinden jullie hier nou van? Heb je het al op? Maar okay. Dat glas, wat wil je daarmee? Ik wil het glas weggooien, maar de inhoud wil ik graag opdrinken. Doe ze even rustig.
God damn. Oké. Je gaat me toch geen basilicum dressing geven? Natuurlijk wel. Het is geen drinken, maar je kan het drinken. Dus het is geen drinken. Oh. Het is geen drinken. Ja, maar kijk hoe die bubbels hier... Kijk hoe die bubbels hier zweven. Kom op, je gaat me niet zeggen dat je dit tot het laatste hebt bewaard voor mij. Oeh. Ja, bro. Je kan me niet... We gaan dadelijk ook op. Oh mijn god. We sluiten dadelijk op. Oh mijn god, ik ruik het al. Ah, shit. Dat is niet heel verkeerd. Fuck man. Waarom doe ik mee? Ik let op jouw gezondheid, Jer. Jij niet bij mij. Dat is nu allemaal het laatste. Dit is alles wat ik nog heb. Succes. Fles wijn. Ah, nou. Je hebt dus al een hele fles wijn op. Ja. Alles wat ik voor Jorin heb gehaald is op dit moment. Dus... Wat ik voor Jer heb gehaald is zeg maar nog dit. Ja, en die moet je er ook helemaal bij gieten. Nee. Ik zou dit veel liever hebben dan drie glazen alcohol. Oh nee. Wil je wisselen? Krijg jij die? Je wilt die zooi in plaats van een half glas wijn. Ik heb liever even geen alcohol dan dat ik drie dingen van alcohol heb. Dat is waar. Ik heb nu ook liever geen alcohol. Nee, maar jij hebt nu twee glazen wijn. Ja, ik heb liever dit. Laatste ronde, boys en girls. Je weet dat dit een halve fles wijn is, hè? Fles wijn? Ja, dat is wat je in de ogen... Dat is letterlijk wat je zelf zag. Dat schonk ik in jouw glas. En je kreeg mijn glas erbij. Kijk even dat. Dit is Turkse karnemelk met tomatensap. Nou. Veel plezier met je. Chante. Bijna een hele fles wijn. Ik heb een keertje met Jer gegamed. En toen had hij drie glazen wijn op en heeft de hele avond lopen kotsen. Goed verhaal. Ik weet niet of ik hiervan ga genieten. Ik denk het niet. Ik denk dat ik het makkelijker heb. Denk je? Dit is even doorzetten. En daarna heb ik alleen maar twee glazen bier. Hoor je wat hij zegt? Ik denk dat ik het makkelijker heb. Dit is even doorzetten. Maar daarna heb ik maar alleen maar bier. Ja, maar ik dit heb, is maar ik twee heb nog glaasjes... maar anderhalve glas wijn. Kom op, man. Ja, anderhalve volledig glas wijn. Ik heb nog maar één glas wijn. Moet dus gewoon nog 7 shorts opnemen. Oh mijn god. En dat gaat heel snel. Want dat ging de vorige keer ook. Toen had Jorin 6,5 liters gedronken. Dus dat ging redelijk. Ik heb 133 abonnees erbij terwijl ik dronken ben. Hoe makkelijk kan het zijn? Kijk, daarom moet je uit je comfortzone komen en gewoon YouTube-video's gaan maken. Of kijk, dit knip ik eruit, want ja, dit doen de meeste mensen. Zeg maar al die promotie van, ah, oh, je moet uit je comfortzone. Nee, dat haal je eruit. En dan zeg je gewoon van, het is super makkelijk. Ik kan zelfs dronken 133 abonnees per week halen. Hey. Waarom doe je niet die kleine bij? Oh, nu maak je het jezelf zoveel moeilijker. Nee, maar dit is voor mij makkelijker. Nee. Jij gaat me niet zeggen dat je... Ik kon dat niet. Nou, bier. Daarom zei ik, doe maar die. En dan neem jij maar de wijn. Dat gaat je zo meteen dekken. Maar dan haal ik het wel. Maar wat nou als ze er allebei op krijgen? Je krijgt het niet op. Nee, denk je echt? Ja. Doe dat nou niet. Doe nou niet te gek. Hoezo? Ik heb hier gewoon ik een ken emmer. Jou. Maar dan telt het niet. Ah, kut. Deze moet nog goud, hè? Kijk, jouw bak is niet per se kleiner. Je hebt echt een kleine. Ik zie een klein hoofd. Je hebt gewoon de grote hersenen. Pan heb. Zo klinkt jouw hoofd ook, als je zeg maar dit is een toek. Misschien had ik inderdaad beter geen wijn kunnen hebben, maar... Followers. Wat? Fucking veel... Ja, cheater. Hou je glas daaronder. Oké. Hou je glas hieronder. alleen dat kleine beetje nog, om daar. Ik ben misselijk. Fuck. Ik ben misselijk van die tafelslurp. Shit, man. Ik heb die reactie al zo vaak gehad. Ja. Hij lijkt echt op Mick. Mick collab. Maar je vindt ons sowieso niet interessant. Dus ja, fuck jou. Als je dit niet interessant vindt, dan snap ik helemaal niks meer van. Nee, maar dat komt omdat je drank hebt dat je niks versnapt. Dat is waar. Hallo, ik ben Mick van YouTube. Je hebt alles op. Je hebt alles op wat ik heb gehaald. Je hebt een fles wijn op. Maar, hij heeft een 10% op. Hij heeft een half liter op, klok. Hij heeft een fizzy drink op van blueberry iets. En hij heeft een Mentos drankje. Ik heb hem bijna op, hè? Jij ook? Grappig. Ga je moet plassen doen. Dus drink niet als je geen 18 bent. Wat moet je voor de rest nog meer zeggen? Vind je niet dat het heel goed gaat voor mij? Even serieus. Ja, nu nog wel. Toch? Oh mijn god. Ja, kom op, hé. Klaar. Jer is heel dom aan het doen. Klaar. Ja, wie heeft er gewonnen? Steen, papier, schaar. Degene die verliest met steen, papier, schaar, die moet een rauwe ei atten. Nou, dat vind ik wel een goeie. Dat vind ik namelijk heel vies. Dus ik ga niet verliezen. Ik denk hiermee, hè. Steen, papier, ja!
Ik wist het! No! Ik krek hem voor jou en ik doe hem in je mond open. En dan moet je hem doorslikken. Ik hou je mond zo dicht en je moet... Als je dat fixt, dan ben je de winnaar. Oké. En dan ben ik de verliezer. En dan moet ik dat ook doen. Nee. En dan ben ik de winnaar omdat ik het ook heb gefixt. En dan moet jij het weer doen. Dan ben je... Kan die gewoon je neus dicht houden en dan slikken? Ja. Je krijgt er geen sambalella van, hè? Sambalella van. Je krijgt er geen sambalella van, hoor. Slik het in één keer door. Je moet niet nadenken, dat doe ik ook niet als ik at. Dit is steviger. Ja, maar krik het dan hierin. Krik hem daarop. Dit is steviger. Ja, maar krik hem daarop en krik hem dan hierin. Nee, dan doe nee, ik krik hem hierop. Oh mijn god. Oké. Slik het door. Yes! Yes! Het is beneden! Yes! Yes! Oh. Hij heeft het gewoon gefixt. Oh my. Hey, je hebt allemaal kots op je been. Ja! Bedankt voor het kijken. Abonneer als je het een leuke video vond. Ik voel die. Dit maakt niet meer uit, want ja, het is niet belangrijk. Het maakt toch niet als uit. Je volgende week wil zien dat wij 10 euro bij een toko uitgeven aan de Random Drank Challenge, laat het dan even weten in de comments. En dan zie je misschien dat. Nog meer kots van dit op mijn broek zitten. Het is al helemaal gekookt. Ja.